In deze video laat ik zien hoe je in enkele minuten een begroting en een budget kunt hebben, dat je eenvoudig en snel bij kunt werken, zodat in 2019 jij kunt werken aan je persoonlijke financiën, dat je op die manier grip krijgt op je financiën, ook inzicht krijgt en dat je kunt werken aan de toekomst. Allemaal belangrijke dingen, dus laten we niet langer wachten en direct beginnen met de video. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van passiefinkomen.nl. Mijn naam is Ruud en op dit kanaal maak ik dus video's over persoonlijke financiën, investeren en beleggen en passief inkomen. Elke week maak ik 2 video's hiervan, dus wil jij hier meer van zien, abonneer je dan op het kanaal. Dat kan onder de knop onder deze video natuurlijk. En in deze video wil ik gaan kijken naar hoe jij snel en eenvoudig dus ook een begroting kunt maken. Dat is wil dus zeggen een planning eigenlijk voor het komende jaar of voor dit jaar dan, 2019. En hoe je ook elke maand een budget bij kunt houden. Dit is meer iets specifieker. Nou, het hoeft helemaal niet zo moeilijk te zijn. Het is zelfs heel makkelijk, laat ik het zo zeggen. Maar natuurlijk wil je een budget of een begroting bijhouden op de computer. Dus laten we beginnen met over te stappen naar de computer. Oké, we zijn nu aangeschoven aan de computer. En we kunnen dus beginnen met onze begroting en ons budget. We gaan deze niet zelf maken. Want zoals gezegd wil ik het in een enkele minuut tijd zorgen dat je het hebt. En het makkelijkste hiervan, wat ik van de week tegenkwam, is door gebruik te gaan maken van Google Docs. Laten we even overschakelen naar het scherm. En dan kun je zien dat Google Docs, de meeste van jullie zullen het wel kennen, biedt eigenlijk een beetje het Office pakket van Windows aan, van Microsoft. Alleen je kunt het dus online gaan gebruiken. Waar wij dan vooral geïnteresseerd zijn, is niet de documenten, maar in spreadsheets. Omdat we een begroting en een budget gaan maken. En dat betekent dus dat we gaan rekenen, we gaan werken met getallen. Hier even een klein overzichtje wat je kunt doen. Eigenlijk is het gewoon een online versie van Excel. En het is gratis als je lid bent van Google. Of in ieder geval gebruiker bent. Je bent niet echt lid, je bent gebruiker van Google. Zodra je dus een Google account hebt, dan kun je naar Google Docs. En dan kom je dus in zo'n overzichtje zoals je hier ziet. We gaan gebruik maken van Google omdat het ten eerste gewoon heel eenvoudig is. Iedereen heeft waarschijnlijk al wel een account bij Google, dus je kunt al heel snel gaan beginnen. Het is ook nog eens vanuit alle locaties waar je internet hebt toegankelijk, dus je kunt overal je dingen bijwerken. Ik begrijp natuurlijk wel dat je misschien niet wilt dat je gebruik gaat maken van Google. Voor die mensen die dat niet willen en het liever offline dus via Excel gaan bijwerken, maak ik een linkje op mijn website. Die zal hier ergens rechts in deze kolom verschijnen na deze video. Dan kun je het in ieder geval downloaden ook. Dus dan buiten Google om kom je dan toch aan die begroting en het budget. Ik zal hier een afbeelding plaatsen dat je daarop kunt klikken dat je naar de desbetreffende pagina gaat. Waar je snel nog wat informatie kunt vinden over deze 2 bestanden. En onderaan de pagina zal ik een inschrijfformulier maken. Als je dan je e-mailadres achterlaat, dan krijg je direct deze bestanden toegemaild. Je bent dan ook wel lid van de nieuwsbrief van een passief inkomen. En dan specifiek zelfs het gedeelte van het budget. Dus als ik informatie heb die voor mensen die met budget bezig zijn, dan zul jij informatie daarover ontvangen. Je kunt je eigenlijk altijd eenvoudig afmelden met 1 klik. Daar ben ik niet zo heel moeilijk in. Ik wil je mensen niet gaan spammen. Ik wil alleen relevante informatie geven. Je krijgt dus ook geen informatie over investeren of dat soort dingen. Echt alleen over het budget krijg jij informatie. En dat is dus natuurlijk wel een heel makkelijke manier. Dus zoals gezegd, in de rechterkolom hier op de site zal die binnenkort verschijnen. En kun je dus op die manier je bestanden downloaden. Maar wij gaan in dit voorbeeld dus gebruik maken van Google Docs. Hierbovenaan zie je als je wil beginnen met een nieuwe spreadsheet. Nou staan deze natuurlijk bij mij al bovenaan, omdat ik ze recentelijk nog heb gebruikt. Staan ze nou niet bij jou hier, dan klikken we op template galerij. En gaan we kijken bij persoonlijk. En dan beginnen we bij de begroting. Maar je hebt hier ook het budget staan. Nou, als eerste dus de begroting. We klikken hem aan. Dan wordt het bestand zeg maar opnieuw voor jou gemaakt. En toegevoegd aan jouw Google. En dan zien we hier informatie over hoe je het kunt bijhouden. Nou, stap 1 is geef allereerst je beginbalans op rij 13 aan. Dat is deze 5000. Nou, die laten we maar gewoon op 5000 staan. Dus eigenlijk het bedrag wat je hebt op je bankrekening bijvoorbeeld. En daarmee gaan we dan de begroting starten. Nou, zoals gezegd, stap 2. Vervolgens vul je de tabbladen uitgaven en inkomsten in. Nou, tabbladen vind je hier onderaan. We gaan natuurlijk eerst naar uitgaven. En dan heb je eigenlijk de begroting voor het hele jaar al voor je. Een begroting is eigenlijk dat je een planning maakt voor het komende jaar. En je kunt dan per maand dus kosten gaan ingeven. In dit geval uitgaves. En dan zul je, laten we een paar voorbeelden noemen.
In januari studieleningen betaal ik 100 euro aan omdat ik een studieschuld heb. Dan geeft hij hier wel dollartekens aan, maar daarboven gebruikt hij gewoon met eurotekens. En aangezien dit een betaling is die ik elke maand doe voor de rest van het jaar, klikken we hem aan en schuiven hem door naar rechts. En heb ik meteen voor het hele jaar vast ingevuld. Dan kunnen we zo verschillende categorieën komen tegen. Opleiding, vrije tijd, dagelijks. Dat zijn bijvoorbeeld je boodschappen. Maar waar ik iets verder naar onder wil gaan, zijn de belangrijke categorieën. Ik zelf zou ze meer bovenaan hebben geplaatst, maar oké, dat kan altijd nog. Huur, hypotheek, daar betaal ik op dit moment ongeveer 620 euro aan. Ook hier telt ervoor, als we het aanklikken en we gaan rechtsonder dit balkje, dan slepen we hem door naar rechts, waardoor we voor het hele jaar meteen het overzicht hebben. En kijk bijvoorbeeld naar onroerende zaakbelasting. Dan weet ik dat er binnenkort een rekening hiervan komt van de gemeente. Laten we zeggen 350 euro. En twee maanden later nog een keer 350 euro. Omdat ik ze in twee stappen altijd betaal. En zo gaan we veel belangrijke categorieën tegenkomen. Dus vul het allemaal voor je eigen in, zeg maar. Ik kan dit namelijk wel van mijn situatie laten zien. Maar het is toch anders bij jou. En ik denk dat het voor zichzelf al spreekt hoe je dit in kunt vullen. Verzekeringen zijn de belangrijke dingen. Er zijn transport, dus je auto vaak een belangrijke kostenpost. Nutsvoorzieningen zijn eigenlijk de vaste lasten van je huis. Ook een heel belangrijke categorie. Wat ik nog wel wil zeggen is, onderaan zie je maandelijkse totalen van de categorie overige. Dan kun je zelf hier nog een tekst invullen. Voor, mocht er iets in deze lijst niet tussen staan wat wel van jou op van toepassing is, kun je daar gewoon je naam in toetsen. Stel passief inkomen. Investeren, dat je in jezelf investeert, zeg maar boeken wil lezen of een seminar wil bijwonen, dat soort dingen. Dan kun je dat maken en dan zien we dat straks terug in het overzicht. Deze categorieën, zoals gezegd, zijn eigenlijk de meeste kosten komen wel naar voren. Wat ik wel nog een beetje mis in deze is, ik heb er eerder een video over gemaakt en ik zal hem ook linksboven of rechtsboven in de hoek even plaatsen. Het is een video over hoe je het beste de verdeling aan kunt houden bij een begroting of bij een budget. Daar was de 50-30-20 regel. Dat wil zeggen 50% van je inkomen kun je besteden aan vaste lasten. Zoals je huis, je auto, boodschappen, dat soort dingen. 30% van je inkomen kun je gebruiken voor de leuke dingen. Dat zijn dingen zoals je vakantie, misschien een extra fiets omdat je aan sport doet. Dat soort dingen. En 20% van je inkomen moet je zorgen dat je het reserveert om te gaan sparen en te investeren. Dat ze echt dus een buffer opbouwen en richting de toekomst kijken met je investeringen. Het staat je niet per categorie aangegeven hoeveel je daarin besteedt. Maar dat kun je natuurlijk wel uit je hoofd uitrekenen. Kijk dus wat je maandelijkse kosten zijn en hoe die verhoudingen zijn. Maar zeker als je begint en je wilt je situatie verbeteren, dan zou ik dus de 50-30-20 regel aanhouden. En zoals gezegd, een linkje zal ik ook naar die video plaatsen hieronder in de omschrijving van de video. Dan kun je die video nog eens rustig bekijken. Daarmee hebben we eigenlijk de uitgavenkant gehad. Dan gaan we naar het volgende tabblad. Dus onderin klikken we op inkomsten. En dat is een veel kleiner tabblad, omdat we vaak wel vele vormen van uitgaven hebben. Maar meestal zelfs maar één vorm van inkomen. En dat valt voor de meeste mensen zijn de loonstrook. Dus vullen we die ook weer even in. 1800. Klikken we hem op het hoekje en slepen we hem door. Dan zien we dat dit het loon is voor het hele jaar. Voor je, dat doen we niet aan bij mijn loon. Misschien wel vakantiegeld. En dat krijgen we ergens in mei. Is ongeveer ook een salaris. Dus als we op die manier gaan kijken, zien we dat we 23.400 euro dit jaar binnenhalen. Je kunt hier nog verschillende dingen, renteinkomsten. Maar met rentes van tegenwoordig zijn dat toch bedragen van niks. Dividend, als je nou het investeren of beleggen bent, dan kan het zijn dat je dividend ontvangt, giften, noem het allemaal maar op. En daar is eigenlijk dus vaak vrij snel dit tabblad al gedaan. En dan gaan we naar de samenvatting. En dit is een mooi overzicht, geeft dit. Zo kun je in één oogopslag zien hoe je situatie dit jaar zich zal ontwikkelen. Ten eerste door deze grafiek. En kijken we daarin, dan zien we de eindbalans, dus het grijze balletje. We wisten dat we met 5000 euro begonnen. Daar heb ik natuurlijk wel inkomen ingevuld, maar ik heb nog niet zoveel uitgaven ingevuld. Vandaar dat het natuurlijk heel erg hard stijgt gedurende het jaar. En hier onderaan zie je de gele lijn je inkomsten en de rode lijn, of de oranje lijn, je uitgaven. Nou, de ideale situatie hierin is natuurlijk dat de groene lijn hoger ligt dan de oranje lijn, want dat betekent dat je meer inkomen hebt dan uitgaven. En dat zorgt er dus voor dat die grijze lijn, dat is eigenlijk je eindbalans, je vermogen, dat zal stijgen.
Nou, de samenvatting, zoals je kunt zien, zie je hier. Elke maand zien we de inkomsten, de uitgaven eronder. Dus dat hou je over. Dat tellen we op bij die 5000 euro waarmee we begonnen. En zo bouw je eigenlijk gedurende het jaar dus je banksaldo op. En dan heb je ook nog hieronder de verschillende categorieën, krijg je zien. In een makkelijk overzichtje van hoeveel per categorie ben ik nou ook maandelijks kwijt. Bijvoorbeeld aan woning zien we dat we meestal 620 kwijt zijn, omdat dat mijn hypotheek was. Maar omdat we dat maken hadden met die gemeentelijke belastingen, is dat in een paar maanden wat hoger. Nou, als je dat ziet, dan kun je daar ook op plannen. En onderaan eindigen we zelfs dit samenvatting met een overzicht, een grafiek wederom, waarin je ziet waar de meeste kosten naartoe gaan. Dus op die manier kun je altijd nog kijken, als je niet helemaal uitkomt, dat je meer kosten hebt dan inkomen bijvoorbeeld, of je wilt de verhouding daarin veranderen, dan zie je waar veel geld naartoe gaat. Dan zou je dus kunnen kijken, kan ik hier in deze categorie bijvoorbeeld besparingen maken? En op deze manier hebben we vrij snel dus een begroting gemaakt en ingevuld zelfs. Dit zijn natuurlijk wel niet heel veel bedragen, maar die misschien weet je ze uit je hoofd. Misschien doe je ze aan de hand van contracten of bankafschriften, kun jij het invullen. En kun je de planning maken voor het komende jaar. Dan gaan we nou kijken naar de maandbudget. Dan klikken we hier linksboven, waardoor we teruggaan naar het overzicht. Nou staat je hier weer tussen van mij, maar we laten er even vanuit gaan dat dat niet zo is. Dan gaan we naar template galerij en we klikken het maandbudget aan. Eigenlijk is het een beetje hetzelfde als de begroting die we eerder hadden. Alleen een begroting is meer een planning. Je plant het jaar vooruit. En bij je maandbegroting of bij je maandbudget gaan we juist bijhouden hoe het nou de situatie echt is. En we zien hier wederom dat we alleen de gemarkeerde cellen mogen doen. Nou, hierboven staat beginbalans. Die was bij die vorige 5000. Dus laten we het ook hier even 5000 maken. En dan kun je hier onderin alles wat oranje is kun je invullen. Dus je planning is bijvoorbeeld dat je aan je woning 950 euro uitgeeft. Misschien wil je aan nutsvoorzieningen, dus de vaste lasten, per maand 250 euro uitgeven. En aan eten doen we 500 euro. Nou zul je zien dat je geplande uitgaven 1700 euro zijn. En je feitelijke zijn tot nu toe 1000 euro, omdat we nog niet zo heel veel hebben ingevoerd. Inkomsten aan deze kant geven rechts aan 1800. En dan zul je zien dat hij in de min 300 aangeeft. En aan deze kant min 50 of plus 500. Omdat we, het oranje is eigenlijk het geplande. En het feitelijke is er nog niet. Dat staat namelijk onderin bij dit tabblad transacties. En hier kun je dus aangeven bijvoorbeeld welke datum iets gebeurt. Voor welk bedrag het gebeurt. Een omschrijving geven en in welke categorie. Nou, huur of hypotheek zou dit kunnen zijn. Is dan in de categorie woning. Een salaris hadden we op 1800 staan in de categorie loonstrook. Maar stel nou dat we, ik hou gewoon even deze datum aan, ook al klopt die niet helemaal. We geven 350 euro uit aan gas, water, licht. Dan kunnen we hier naar de categorie op het einde klikken. Dan kunnen we hier nog zien waar deze bij hoort. Dat zijn bij de nutsvoorzieningen. En als we dan gaan kijken naar de samenvatting. En dan zul je zien dat de nutsvoorzieningen dus 250 gepland hadden we aangegeven. Maar omdat we nou net die 350 hebben ingevoerd, is dat het feitelijke bedrag. En zul je zien dat we min 100 op die categorie hebben. En een overzicht geeft eigenlijk hier weer de beginbalans is wat het was. En wat het eindbalans van de maand is nadat al deze transacties zijn verwerkt. En je kunt ook kijken of je nog geld, in principe wat je gepland had en wat je uit hebt gegeven, waardoor je dus geld overhoudt. Dat kun je dus ook wel zien. Hier zie je dat we dit hadden gepland, we geven maar dit uit, dus we hebben eigenlijk een besparing van 350 euro in deze maand. Nou is dit maandoverzicht vind ik vooral makkelijk. Ik maak er zelf geen gebruik meer van, omdat ik ten eerste een overzichtelijke situatie heb en ik heb geen schulden meer en dat soort dingen. Ik weet ongeveer wat mijn uitgaven en inkomsten zullen zijn de komende jaar. Maar ben je nou in een situatie dat je juist wel schulden hebt, wil je overzicht in je situatie, wil je je situatie veranderen en wil je dus bijhouden wat je maandelijks binnenkomt, uitgaat, echt gedetailleerd bijhouden, dan is zo'n maandbudget heel erg makkelijk. Maar in alle andere situaties zou ik dus gewoon aanraden om, zeker in het begin ook, als je een planning wil maken, gewoon de jaarlijkse begroting te gebruiken en dat je dan in één overzicht al gewoon voor het hele jaar een planning kunt maken waar je eigen aan kunt houden. Misschien niet de situatie zoals die nu is, maar misschien wel de situatie zoals je hem graag ook zou willen zien. Zeker als je al, zoals gezegd, op weg bent en je hebt niet te maken met schulden of onverwachte dingen, dan is deze overzicht vaak veel makkelijker, omdat je
alles in één overzicht hebt in plaats van een maandbudget, wat je dus 12 maanden een apart bestand van bij zult houden. En je kunt ook hier gewoon wijzigingen aanvoeren. Dat hoeft niet per se in een maandelijks overzicht. Maar ja, dat is dus eigenlijk iets persoonlijks. Dat is mijn voorkeur. Misschien denk jij er anders over en wil je ze allebei gebruiken. Of gebruik je alleen het maandbudget. Daar ben je gewoon vrij in natuurlijk. Dus maak gewoon een keuze die het beste bij jou past. Het belangrijkste is gewoon dat je ermee begint. Aan welke van de twee maakt niet uit. Dus, je bent gewoon bezig met de situatie, met de dingen voor de toekomst. En dat is natuurlijk het belangrijkste wat je kunt doen. Dat is ook waarom ik deze video maak aan het begin van 2019. Zodat je voor dit jaar je begroting of je budget kunt gaan maken. Zodat je je dingen kunt gaan plannen. Je kunt zien hoe je financiële situatie zich ontwikkelt dit jaar. Bijvoorbeeld als je bepaalde beslissingen neemt. En op die manier dus aan je toekomst kunt werken. En dat was eigenlijk het belangrijkste van deze video. Tot zover deze video. Bedankt voor het kijken. Wil je dus zelf gaan beginnen met een begroting of een budget? Kijk dan eerst op Google Docs. Of ga naar de website eenpassiefinkomen.nl en download daar de begroting en het budget, zodat je zelf kunt beginnen. Dat je ook offline zeg maar je gegevens bij kunt werken. Vond je het een leerzame video en wil je meer video's zien over dit soort onderwerpen? Abonneer je dan op dit kanaal. Zoals gezegd maak ik 2 video's in de week over persoonlijke financiën, investeren en beleggen en passief inkomen. En vond je het ook een leuke video? Geef dan even een duimpje omhoog. Vond je dat minder? Geef even een duimpje omlaag. Gebruik de reacties onder deze video's om te zeggen waarom je het goed vond. Of om andere opmerkingen of vragen te stellen. Ik zal zoveel mogelijk proberen te reageren en ideeën mee te nemen in volgende video's. En dan zie ik jullie dus graag in de volgende video weer terug.